Hoe zit het met de algemene dienstverlening? Ja, in het kader van de maatregelen die genomen zijn, hebben we gekeken naar de dienstverlening op de locaties die we hebben in de gemeente Noord-Est-Friesland. We hebben moeten besluiten om de locaties in Verwerd en in Kolm de dienstverlening voor burgerzaken niet meer te doen en die specifiek te centreren in Dokkum. Ja, we roepen de mensen eigenlijk op om alleen te komen als het echt noodzakelijk is om dienstverlening aan te bieden. Dat gaat over bijvoorbeeld geboorteaangiftes, overlijdensaangiftes of als je echt je rijbewijs of je reisdocument nodig hebt. Kom dan langs. Is het niet nodig om langs te komen, ja, blijf dan thuis en kom dan alsjeblieft op een ander moment. En hoe zit het met huisbezoeken? De huisbezoeken gaan zoveel mogelijk niet door. We proberen zoveel mogelijk contactmomenten met mensen te vermijden om het virus niet te verspreiden, zeg maar. De mensen die een afspraak hebben ingepland gekregen, die worden allemaal benaderd. Dus iedereen krijgt een telefoontje vanuit de gemeente om te kijken of de afspraak verzet kan worden. En als het echt dringend is of als het wel nodig is, dan wordt de afspraak telefonisch afgehandeld. Wat zijn nou de meest gestelde vragen die binnenkomen? Ja, over het algemeen krijgen we wel heel veel vragen of bijvoorbeeld faciliteiten open zijn, zoals bijvoorbeeld de sporthal of bijvoorbeeld de Milieustraat. Daar vragen mensen nogal veel over of die open zijn. Ook krijgen we nog wel een aantal vragen over of de dienstverlening hier gewoon doorgaat. En daar geven wij dan antwoord op. De sporthallen, de sportclubs, die zijn gesloten, zeg maar. Daar wordt op dit moment zijn alle wedstrijden afgelast en trainingen en dergelijke. Dus het is ook goed dat daar zo min mogelijk activiteiten zijn om ook te voorkomen dat het virus zich verder en sneller kan verspreiden. En het streekarchief? Het streekarchief is ook gesloten en ook daar is eigenlijk de oproep van, mocht het zo zijn dat het nodig is dat je langs moet komen omdat je bepaalde stukken moet inzien of dat je dat moet doen, neem contact op met de gemeente. E-mailadres en telefoonnummer staat op de website en dan wordt je wel geholpen, maar niet meer vrij toegankelijk om voor iedereen binnen te kunnen komen. En hoe zit het met de afval? Het afval gaat gewoon door, dus de afvalinzameling gaat er gewoon door. De containers worden gewoon geleegd conform het reguliere schema. De Milieustraat is ook open en ook daar geldt eigenlijk hetzelfde als bij alle andere dienstverleningen die we aanbieden. Voel je niet goed, ben je grieperig, heb je last van neusverkoudheid, kom dan alsjeblieft niet, blijf dan thuis en kom op een ander moment wanneer je weer beter bent. Is het dan druk op Zandai? Het valt nog wel mee, maar het loopt wel gewoon door, maar het is prima te doen.